TEFAF changed this year, and your booth and your spot also. Yes, we were very happy to get a nice corner booth in the modern section. There's been somewhat of a redesign, which I think makes the fair a little bit easier to navigate. I think most people are quite happy with the new design. Your theme is in fact a combination of Matisse and Picasso. Yes, well, the two giants of the 20th century, of course, lifelong friends, but also competitors. We have some wonderful quotes that the two of them said about each other. All things considered, there is only Matisse, Picasso said. And Matisse said, only one person has the right to criticize me is Picasso. And so for our exhibition, we tried to show some comparisons of the same subject. We have a wonderful Matisse of the artist and model in the studio. We have a wonderful Picasso 40 years later on the same theme. We have two very early works, a 1901 Picasso of a Spanish dancer and 1903 Matisse of a Spanish guitarist. But we also tried to create dialogues or conversations between the paintings. So there are a lot of connections. For example, the painting behind me is a 1965 Picasso. If you look at photographs of Matisse with his white hat and beard, you can tell that this is, if not a direct portrait of Matisse by Picasso, certainly an homage to his late friend. Yeah. But how come that you found so many Picassos and Matisse works today? In a fair like Maastricht, where there's so much to see, rather than bringing a wide selection of works, we like to do something very concentrated, almost like a mini museum exhibition. We find that people remember us more when we do exhibitions like that. Yeah. What is the worth of the whole collection here about? In this booth where you're standing, we have over $100 million worth of paintings. What do you think about the idea of TEFAF New York? Actually, I have been suggesting that here for many, many years. I love the idea of TEFAF New York. I think that the brand of TEFAF, just the phrase, has become synonymous with the highest quality, and also because of the strict vetting, I think that collectors have great confidence when they come to TEFAF, and I think the same thing will happen in New York. And so I'm very excited. In fact, the Armory on 67th and Park is literally 100 meters from my gallery. And yet, we will exhibit in the Armory because we want to be associated with the TEFAF brand. But if you do TEFAF New York, you still will do TEFAF Maastricht. Oh yes, absolutely. It's two very different collector bases. Some Americans come here, but many don't. Yeah. Some Europeans come visit us in New York, but many don't. TEFAF will always be special because the convention center is so big that it really allows such a huge both concentration in certain fields, but also diversity. And I don't think that will ever change. Ook dit jaar zijn er op de preview van TEFAF weer zo'n 10.000 genodigden uit heel de wereld. Voor het eerst is er nu ook een pre-preview. Dat wil zeggen dat er al voor de preview van 12 uur om 10 uur ook al wat gasten binnen mogen. En dat zijn dan voornamelijk directies van musea wereldwijd. Verder is er natuurlijk heel veel drank en eten in de vorm van champagne, oesters, kreeft, noem het maar op. En wat hier ook opvalt is toch een beetje de nieuwe look
van TEFAF. En ook is een van de gespreksthema's zonder meer het nieuwe idee van TEFAF om ook een beurs te beginnen in New York. So TEFAF 2016 has a new vibe, you can say. You can see that also? Yes, definitely. And I'm very happy with it. I think that we kept the best character that TEFAF has always had, but it doesn't look like the same old TEFAF. It looks like a new TEFAF too. So I think we got it right. It seems that the Dutch are very good at mixing the old with the new, and TEFAF's looking beautiful. Yeah. TEFAF staat natuurlijk in dienst van de kunst en de gasten, de VIP's die hier vandaag zijn om te zorgen dat zij de kunst zo goed mogelijk kunnen genieten. Mensen zijn hier ongeveer 7 uur aanwezig en tijdens die 7 uur willen ze natuurlijk ook wat eten. En wij hebben daarvoor heel veel lekker eten bij ons, maar vooral natuurlijk om te zorgen dat die mensen hier goed op de TEFAF kunnen zijn. Hoeveel gerechtjes in zijn totaliteit worden hier vandaag geserveerd? Nou, het is een heel groot aantal. We zijn er altijd een klein beetje terughoudend mee, maar ik zal het zachtjes zeggen, het zijn er 140.000. You normally bringing American collectors to Maastricht to TEFAF. You do that also this year? Oh yes, many of them. When I started out, we used to get a group or two. Now we have as many as 75 museum groups coming in 1 year. So we have many museums represented here at TEFAF. Yeah. And what do you think about the initiative for TEFAF in New York? It's a wonderful energy. I can hardly wait to share TEFAF in New York City. I think it's going to be great fun. I think it will be a big success. So much of our business comes from America, but we don't have anything like TEFAF in America, so it's the right thing at the right time. And do you think that the people who now come from America to Maastricht, they don't come anymore because they can go to New York then? No, I think the opposite. I think what will happen is when people see how wonderful TEFAF in New York is, we're going to get more people coming to Maastricht. Maar is het überhaupt mogelijk om 10.000 mensen min of meer tegelijk van eten te voorzien? Wij werken het hele jaar met TEFAF aan een plan voor met name deze avond om te zorgen dat het eten zo goed mogelijk verdeeld is. Dat de mensen ook echt rondlopen op de beurs. En dat betekent dat we dus daadwerkelijk met de drankjes rond moeten gaan en ook met de hapjes rond moeten gaan. En dat ze daardoor ook eigenlijk op alle plekken op de beurs aanwezig zijn. Dan hebben jullie ook nog nieuwe bars, heb ik gezien. Wat is daar het concept van? We hebben eetbars. Vorig jaar hebben we daar de eerste in gebruik gehad. Dat zijn een aantal bars waar ongeveer 50 tot 70 mensen omheen kunnen zitten. En dan tegelijkertijd kunnen genieten van het eten. Dit soort bars zie je ook in Londen en op grote vliegvelden. En ja, laat ik het zo zeggen, dit jaar hebben we er 2 extra bij. Een grote oesterbar, een patisseriebar, maar ook nog eens een keer een seafoodbar die is toegevoegd in de buurt van de sectie die naar TEFAF on Paper leidt. U gebruikt nu speciale technieken om zeker te zijn van dit stuk? Ja, wat we hierbij gebruiken is digitale radiografie. En we zijn heel blij dat A+ RTD dat eigenlijk hier voor ons heeft neergezet en tijdelijk dat we dit kunnen gebruiken. We gaan hierbij kijken, bijvoorbeeld bij dit voorwerp, of het wel of niet. We vermoeden dat dit een gedreven crucifix is. En als dat het geval is, dat maakt hem eigenlijk extra bijzonder. En dan willen wij nu weten of dat wel of niet het geval is. Met deze apparatuur kunnen we dat in een split second eigenlijk zien van of het dat wel of niet is. Met het blote oog sowieso niet. Onmogelijk. Dat is letterlijk binnenkijken in een gesloten gedeelte, in de gesloten ruimte. En er zit weliswaar een gaatje aan de achterkant. En dat zien we ongetwijfeld zometeen op de röntgenfoto.
Maar we kunnen niet zien hoe dat de armen aangezet zijn. Ik kan niet zien nu langs de zijkant. Dat is allemaal afgedicht. Dat is allemaal gesoldeerd, dichtgezet. Er is niets van zichtbaar meer van wat hiervan de oorspronkelijke vervaardigingstechniek is. Dat is het fijne, durf ik te zeggen, van de TEFAF. Dat men zich hier telkens op vernieuwt. Van eigenlijk echt goed ziet van wat moeten we nu eigenlijk doen? Wat moeten we hier nu erbij hebben aan apparatuur om inderdaad die beoordeling van de kunstwerken heel goed te kunnen doen. En nu we dit hebben, de digitale radiografie, zegt dus ook heel veel van de vetters, van de connoisseurs, die zeggen van ja, wauw, dit is wat we nog nodig hadden. We konden al heel veel zien en bij twijfel was het altijd van oké, dit gaan we niet aan het publiek tonen. Maar in dit geval kunnen we echt aantonen van het is niet alleen bijzonder, het is erg bijzonder, hetgeen wat we hier nu kunnen laten zien. Wat ik hier nu echt heel interessant op vind, is dat we, en als we dat terwijl even uitvergroten, in het centrum, eigenlijk over het lichaam, over de torso, zien we dat hij uit 2 delen bestaat. En daar zien we hier een hele duidelijke naad daar lopen. Dat betekent dus, dat ziet iedere leek ook. Hè, dat zien we, ja. En dat hij dus uit 2 delen bestaat. Nou, in dit geval, de techniek, en als we ook even de andere foto erbij kunnen halen, dan zie ik nu dat die samengesteld is, waarbij de armen, de handen, de torso, het hoofd, al die delen afzonderlijk van elkaar zijn gemaakt. En vervolgens, dus gedreven zilver is dat, met hamer en pons op een dun laag, vanuit een dun laagje zilver, of geen laagje zilver, maar een dun plaatje zilver. Het weegt helemaal niks. Hè? Dit is een object van 150 gram. Maar het is zo verfijnd gemaakt. 17e eeuws, Rome, het is fantastisch. Het is echt heel mooi gemaakt. En hier zien we dat nu ook. Hè? Dus rondom de hals zien we die hele duidelijke afbakening. Hè? Dus dit gedeelte. Ja. Waarin die afbakening is, waarbij ik dus kan concluderen van het is samengesteld vanuit gedreven zilver. Dit zijn gedreven zilveren delen die aan elkaar gezet zijn. Waardoor ik dus inderdaad kan zeggen, het is gedreven zilver, het is niet een kopie of iets anders. Het is dus duidelijk een zilversmid die dit gemaakt heeft. En de verfijndheid waarmee dat hij dit gemaakt heeft, is van een sublieme kwaliteit. En dat is wat een beetje de TEFAF denk ik kenmerkt.